Toen ik 2 jaar oud was, nam mijn vader me altijd al mee voor op de fiets. Dan gingen we de rustgebieden in. Mag eigenlijk niet, moet je ook niet doen. Weet ik nu, maar ja, mijn vader. Hè. En ja, die heeft me eigenlijk wel helemaal enthousiast gemaakt. Altijd het bos in. Ik vind dit eigenlijk wel een mooie manier van observeren, want die gaat helemaal op in de natuur. En ja, geen beest die je ziet. Ik heb een keer gehad dat er een hert op me af kwam lopen. En die stond op een metertje of 2 van me af. Nou, dan zit je hart zit in je keel. Want ik zit soms al 3 uren zit ik te wachten op een hert of een ree of wat dan ook, wat er maar langskomt. En dan is het wel een hele mooi cadeautje, zeg maar. Want jij komt uit Leeuwarden? Ja. Hoe kom je dan hier terecht? Nou, mijn oom en tante die hebben hier een kampeerterrein in de buurt. En daar kom ik al mijn hele leven eigenlijk. En dan raak je helemaal vergroeid met het bos en alles wat daarin leeft. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. Ja, ze urineren zichzelf ook, om lekker te ruiken op hun manier, voor de vrouwtjes. Ja. Dat is nogal een aparte versiertechniek. Ja, klopt. Ja, het is een hele penetrante geur. Ze hebben allemaal hun eigen geur, zeg maar. Waardoor ze verschillend zijn voor ieder vrouwtje. En ze gebruiken de takken ook van het bosje. En die doen ze in het gewei, zodat het gewei nog groter lijkt. Als een soort van make-up? Ja, om te imponeren. Ja. Dus ze matchen hunzelf op en ze mieren hunzelf onder? Ja, klopt. En ze gebruiken er ook nog modder voor, modderpoelen. En ja, dan gaan ze nog een beetje burrelen. Burrelen? Burrelen, dat doen ze om te imponeren, andere mannetjes imponeren. En een beetje de vrouwtjes te kunnen versieren. Die edelherten zijn dus ook qua versieren niet echt de subtielste dieren. Nou ja, het geluid is wel heel mooi. Maar ik zou het niet bij mijn eigen vriendin gaan proberen, denk ik. Nee, denk ik niet. Dat is anders gegaan? Ja, dat is heel anders gegaan. Dat is vorig jaar op Vlieland allemaal gebeurd. Aha. Ja. En nee, dan ben ik wel een stuk subtieler dan een hert. Maar ja, die herten die proberen gewoon zoveel mogelijk vrouwtjes te kiezen. Of bij elkaar te sprokkelen. En dat gaat mij sowieso niet lukken. Ik hou het bij 1. Oh ja. Ja. Shit. Goed. Nou, daarom moet die man met zijn lekker vinden. Dat weet ik ook niet. Ik denk dat ik probeer niet altijd bij mij te proberen. Het weet wel wat ik denk, ja, maar hier is het wel. Net zo dit weer af. Doorgaan. Ah, dit is hij. Nou, zo. Ik zit hier vertellen al. Ja, ik ga een kat, hè? Gurben. En die had één grote hobby, die Gurben. Die mag graag sliepen. Ik denk, ik loop me bij Gurben bij waarom. Het spijt is wel dat er voor gaat. Ja? Ja, best bij een dwarfsfiguurgebied, hè? Ja. Ja, zeker, want dit is een echt dwarfsfiguur. Tja, hij is net 100 punten, maar dat ben je hier in Terwespel de meeste. Sowieso net. Dus dat past mooi bij mijn ander. Ik denk, waarom zoekt die man, maar dit is alleen nog voor de verkouden niet. Nou, dan ben je wel erg bescheiden, vriend. Dan ben je wel erg bescheiden, kom op. Ja, ik ben heel bescheiden. Ja. Maar je likken je wel een beetje op Reense Westeren. Reense Westeren, ja, dat is mijn favoriet. Ja. Maar die heeft ook Grieselijk en toast. Ja, die Man, mocht ik wel. Ja, Reense, ja, zeker. Dat kan ze bij zo'n maar merken. Man, hier komen zo'n wel mooie vrouwen, hè? Met voetbal in. Ja, damesvoetbal alweer, hè? Ja, daar kom ik bol horen, maar... Die kom ik wel horen.
Maar er ben vooral eens lekkertjes bij, dus dat zit wel goed. Jongen, Nou ja, Johannes is heel laat aan het bijgaan, hè? Heel laat. Hij had namelijk, ja, Roelie, hè? Ja, Roelie. Ja, 2 hier. Ja, rond 2 hier. Dus ja. hij was al 60 toen er pas met verhalen begon. Ja. Dat ben je een laadbloeier. Maar dat hindert niks. Dat neem je een laadbloeier. Maar die ben vaak het beste, hè? Nou, misschien wel. Ja. Misschien wel. Ja. Dit is van Oppersma. Je moet zelf maar even hem zo eruit halen. Johnny O. Johnny O. De thee. Mooi. Ik kan een verhaal meemaken, dat had waarschijnlijk heel weinig kroegbaden meemaken. Ik ga hier eens een keer een bruiloft aan. Ik heb een overzeuzen met die meesten binnen oorlog al heen gegaan. Maar daar weer de bruidegom net. Die bruidegom die hier weer op een vreed, die hier dacht ik heb je met die 17. Hier bij je ook in de kroeg. Maar je had misschien 80 in één met mijn maat en 2 keepje, maar dat werden de 12 50-50. Dus hij kon niet meer overeind komen, door die bruiloft er weer. Dus dan gingen we hier een vrouw alleen zitten, heek zwanger. Die zit te watchen. En die man kwam er net en de muziek die er besteld hier, die kwam ik net. Dus dan moest je de boel ik nog weer een beetje onder praten dat het feest eigenlijk op gang kwam. Ja, dat wordt ik net een feest meer. Nee, dat wordt geen feest. Nee, maar als een man er net bij is, dan is het niet leuk meer. Nee, dat krijg je zo'n begrafenis zonder leidend voorwerp. Dat kan je wel horen, maar dat is er net vol aan. Ja, wat zien ze een beetje hier, dan komt die bruidegom er ook aan. Lieke wit. Als dit veeltje. Dus die zit achter een felicitatietafel met een glas water en een doos aspirines. Dat zijn echt excessen. Dat beleefde ik me niet een keer. Ja. En ze zijn nog steeds getrouwd? Nee, dat is heel kwaad aan gebeurd. Dus misschien dat het wel, dat weet ik niet, maar er zijn al een van die dingen dat gebeurd is.